Hoe staat het met de talenten? Nou, er is heel veel talent op de velden. Alleen wat we heel vaak zien is dat er in de elftallen, bij de jongenselftallen, zeg maar 1 of 2 meisjes rondlopen. Nou, wat is nou mooier om een heel elftal met meiden te laten voetballen. Nou, en wij willen echt die talenten die eruit springen, zeg maar, bij elkaar zetten. Nou, en daar weer een goed elftal van maken. We doen 6 onderdelen vanavond, waar we kijken naar techniek, hoe ze in het positiespel staan en vooral met de bal wat ze gaan doen. Het is eigenlijk constateren, bekijken van wat kunnen ze allemaal. We staan met 3 man, lopen wij er wat doorheen om te gaan kijken van zijn er talenten, daar maken we ook notities van. En dan begint daar een traject van eigenlijk continu doorscouten, zeg maar. Ik wil wel benadrukken dat ik aangenomen ben voor de gehele jeugdopleiding. Dus niet alleen de meiden, maar ook voor de jongens. En die krijgen evenveel aandacht als de meiden. We kijken hier vanavond gewoon naar de basisprincipes. Wat is de techniek? Wat doen ze aan de bal? Wat doen ze zonder bal? Bieden ze zich aan? Zelf, eigenlijk laten we ze lekker voetballen vanavond. Wat is er zo leuk aan voetballen? Nou, je leert er veel van en het is sportief. En ja, het is heel gezellig. Het is een teamsport en je doet het snel en samen ga je winnen en samen moet je verliezen. Ja, het is gewoon een hartstikke leuke sport. Wat is uiteindelijk je doel met het voetbal? Nou, om naar een damesteam te gaan. Misschien wel naar het Nederlands elftal of zo. Nee, heel fijn. Nou, topclub. Bij het Nederlands elftal te komen. Hoe staat het met de Friese damestalenten voor het voetbal? Nou, die hebben mij wel dusdanig verrast dat ik niet had verwacht dat er zoveel talent in Friesland rond zou lopen. En ik heb vanavond echt meisjes gezien die ontzettend goed konden voetballen. En ik moet zeggen dat ik heel goed vind dat Fiert heel goed bezig is. En die doen ook alles op alles, die zetten alles op alles om goede talenten te krijgen hier. Die zijn ook heel erg bezig met de training en om spelers echt beter te maken. Dus ja, mijn complimenten naar deze club. Verrassend dichtbij. RTV NOS.